Schans Spinola, 20 hectare, is een verdedigingswerk uit de 80-jarige oorlog. In 1624 omsingelde het Spaanse leger Breda om de stad uit te hongeren en zo tot overgave te dwingen. Om de noordelijke toevoerwegen te blokkeren, laat opperbevelhebber Ambrosius Spinola op een rivierduin twee schansen aanleggen. Als Breda in 1625 valt, graven de Spanjaarden het fort, grotendeels weer af. Alleen de zuidelijke schans wordt gehandhaafd. In deze tijd krijgt de schans zijn naam, Schans Spinola. 12 jaar later herovert prins Frederik Hendrik de stad op de Spanjaarden. De schans laat hij uitbreiden met 4 bolwerken en een gracht. De vorm die deze nu nog heeft. Tot 1838 functioneert de schans nog als een verdedigingswerk, maar een belegering doet zich niet meer voor. Daarna wordt het terrein alleen nog gebruikt als opslagplaats van militair materiaal. Het wordt stil op de schans en de natuur grijpt haar kans. Als Staatsbosbeheer rond 1985 het beheer overneemt, hebben er allerlei bomen, planten en dieren een plekje veroverd. Het cultuurhistorisch monument is intussen ook een waardevol natuurgebied geworden. Een gebied met hazen, egels, vogels in allerlei soorten. En in de moerassige gracht kikkers, padden en salamanders. Het wandelpad op de hoge aarden binnenval biedt u een prachtig uitzicht op de schans en het omringende landschap. Nog ingespeeld. Die lopen nog gangen in. Wat hebben die ingespeeld? Ja, hieronder. Ja. Maar je mag hier toch niet komen? Hier? Ja. Nee. Toen was dat pad er ook nog niet hier naartoe. Nee, toen was het nog niet het terrein. Maar we hadden hier een klein paardje als kleine kinderen. Een slangerpaardje door het moeras. Dat was nog niet spannend ook vroeger. En dat werd niet meer gebruikt als militair terrein. Maar hier stond een oude bunker. Er stonden allemaal hakenkruizen ingeverfd. En, een paar cellen zaten erin, dat was hartstikke spannend altijd om ons kind te spelen hier. En dan had je hier aan de zijkant, en die hebben ze toen in laten storten volgens mij, ook de gangen gegraven in die wal hier, in de Spinola-schans zelf. Ja.